eind hangt de sneeuw van de bank af om zich even neer te zetten. Tegen Kerstmis aan had het, wie hij zich kon herinneren, maar een paar keer in zijn leven gesneeuwd. En nu was ze moe, had het koud en vooral had hij honger. Overal waar hij neven was gekomen was binnen en gezellig leeg. Nemers hadden een jas aan tegen de nozel en overal brandden de lampjes van de kerstboom al. Nooit had hij immers verteld waarom hij aan het zwerven was gegaan. De halve wereld had hij al gezien. Maar als ze daar het over vertelde, keken ze hem een beetje lachend aan en merkten dan heel fijn op dat de weg van de ene bank naar de andere niet zo'n afstand was. Zo was ze meer en meer in zichzelf gekeerd geworden en was het liefste alleen. Hij had niet gemerkt dat immers neven hem was komen zitten. Geen een overjas aan, maar een sneeuwwit driedelig pak. Een wit hemd, witte slips, witte zak, witte schoen en een grote witte doos die hij voor zich neer op de grond zat. Ze keken zich eens aan en de Emus lachte vriendelijk tegen hem. Een warm gevoel trok van de grond goed naar de voet en toen naar zijn kop. Nee, hij had het niet koud meer. En ook zijn muigheid trok gans weg. Vreemd. Wat stelde dit voor? Druimde hij? Wil ze misschien een sigaar? Vroeg de Emus in het wet. En hele me ganse doos voor. Davidov Anniversario nummer 2 sting op de doos. En op het bandje. Wie hij de eerste rook naar binnen kreeg, zei hij dat die sigaar wel een hemelse smaak had. Daarom roken we die bij ons ook altijd, zei de Emus. Maar ik ben hier om dich te holen. Net zoals voor iedereen is voor dich ook de titel. Toen is hij leven lang nemens in de weg gelopen. Natuurlijk nemens tekort gedaan. En aan de familietafel in de hemel missen ze dich vanwege het voetelen met kaarten en ze hebben al gedeeld. Ten hemel, zei hij, er is zeker een eigen lollig programma op de televisie om zo gaat te zeggen. Nee, zei Emus. Ik kom niet met mijn hemelse witte pak in dit weer heen naar honger om de lollige uit te hangen. Dit is een opdracht, dus doe ik even de overjas, het hemd en het onderhemd maar uit en dan kijken we even of ze passen. Hij deed wat hem gevraagd wordt, trok jas, hemd en onderhemd uit en heel raar, hij wilde al graag een kaai meer. Emus maakte de grote witte doos open en haalde er 2 sneeuwwitte vleugels uit en hield ze heel voorzichtig achter tegen de rug van de zwerver aan. De onderste veertjes slijpen een beetje over de grond, maar dat sliep na verloop van tijd wel lekker af, zei de Emus en leep tevreden nog een keer ronken meer. Als ze veertig was, dan zei ze het maar en die eienkleier heen kunnen blijven liggen. Er zal altijd iemand zien die zich nou ineens druk maakt over dich. En even later was alles maagdelijk wit. De sneeuw had alles toegedekt. Sigarenrook was nog het enigste getuige van wat gebeurd was. Wie later in de nacht de mensen op weg naar de Kerstmis gingen, kwamen ze neven de bank waarop een overjas, een overhemd en een onderhemd loog. En dan een sigarenpoep met een bandje ermee. Davidov Anniversario nummer 2. Potdorie, zei een van de kerkgangers. Zo'n doos waar er 10 in zitten, kost meer dan €200 en dat voor de nekse zwerver die normaal gevangen sigaren of sigarettenfuikjes rookte. Laten we zijn tassen ook maar eens naschuimen. Emus, die zich van een afstand alles aan het bekijken was, liep langzaam op de kerkgangers toe en merkte heel fijn op: je hebt allemaal deze mens gekend. En toen hij leefde was geen niet voor hem door. Hij wil u over zijn binnenkant vertellen.
de goede en slechte kanten. En nu hij er niet meer is, wilt je alleen in zijn boete kan schuimen. Ik merk bij u geen schaamte. Laat staan en kursgevoel. Je gaat nu naar de nachtmis. En de mens, waar deze kleier eens van waren, wens u toch allemaal een zalig kerstmis. In de hoop dat je een kerstmis bij u laat binnenkomen, wie de bedoeling is. Ook voor mij een zalig kerstfeest. En denk ook aan die mensen die het niet zo goed hebben. En in een grote rookwolk was hij verdwenen. Er bleef alleen een luchtje van sigarenrook hangen. Volgens mij van een Davidoff anniversario nummer 2. 260 euro in een kistje van 10. Fijne 4 dagen wens.